Genomineerd voor de RTV NOF Sport- en Ondernemersverkiezing 2017 in de categorie Sporttalent. Elsa Riepstra. Ik ben Elsa Riepstra en ik ben 16 jaar. Ik doe een survival en hierin ben ik 4 maal Nederlands kampioen geworden. Daarnaast ben ik me ook gaan richten op obstacle run dit jaar. Hierin heb ik de Europese en de wereldtitel behaald. Dus stem op mij! Leonie Bentveld. Ik ben Leonie Bentveld. Ik ben 13 jaar oud en fiets nu 5 jaar bij WV Otto Ebbens. In januari 2017 ben ik Nederlands kampioen veldrijder geworden. Daarom mag ik nu in het rood-wit-blauw fietsen. In juni werd ik tweede bij het NK wegwielrennen. Dus stem op mij! Jesse Zwart. Hallo, ik ben Jesse Zwart. Ik ben 16 jaar oud en ik kom uit Zand. Ik doe full-contact karate bij karatetraining Irioku. Ik heb afgelopen jaar op de vice-kampioenschappen gestaan, op de Nederlandse kampioenschappen, op de Open Belgische kampioenschappen en ik heb in november op het EK gestaan, waar ik in de kwartfinale ben beland. Ik zou graag voor volgend jaar dit allemaal weer willen winnen en ik wil dit ook winnen. Dus stem op mij. Ush. Verrassend dichtbij. RTV